To Werkman wensen ze veel succes toe. 9 uur, de eerste hengst in de baan. You have made my life complete, and I love you so. Prachtig begin, dames en heren, met een mooie tune van de firma Koopmans. En we begonnen aan de hengstenkeuring van de Koninklijke Vereniging. Het Fries Paarden Stamboek. Prachtige hengst in de baan, de nummer 3 uit de catalogus. We start with the number 3. We gaan aan met die nummer 3. De nummer 2, Robin O. Hengst geboren in 2013. Zoon van Alwin 469. Uit een stermerrie van Beert 411. Gefokt bij J. Oosterlo en A. Bakker in Wittelte. Eigenaren G.A. Bauma, Aldeboren, T. Zwane in Beek en Donk en Hestegaarde, Beek en Donk. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. Love Women of a certain age, they learn to rely and judge on his responses, having played the mating game. She doesn't waste time, 'cause all that she wants is real, honest emotions. Warranty can't help but show. Though I hardly know your name, I know about love, and I know I don't wanna lose you. I don't even wanna say goodbye, oh no. I just wanna hold on to this true love, true love. Women who have made mistakes are a little afraid. They don't like taking chances. She will play the waiting game. She's never impressed by those manly advances. I know I've only just met you, baby. I should know better, but when you look at me. Prachtig begin van de dag, dames en heren, met de presentatie van de nummer 3, de Alwin Malbeert. Volgende hengst gaat zijn opwachting maken in de tweede bezichtiging. Say goodbye, oh no. I just wanna hold on to this true love, true love. I don't wanna lose you, and I always wanna feel this way, oh yeah. Opgesteld wordt hengst nummer 11. Nummer 11 uit de catalogus. Nummer 11. Nummer 11. De nummer 11. Zander is de naam. Zoon van Fabe 348. Uit een sterpreferentenmerrie van Karst 362. De fokkers Ed Constant in Kwaadijk en de familie Visser in Spier.
Familie Visser uit Spier, ook de eigenaren van Zander. Hengst geboren in 2015. Say goodbye, oh no. I just wanna hold on to this true love, true love. I don't wanna lose you, and I always wanna feel this way, oh yeah. 'Cause every time I'm with you, I feel true love, true love. I don't wanna lose you. I don't even wanna say goodbye, oh no. I just wanna hold on to this true love, true love. I don't wanna lose you, and I always wanna feel this way. 'Cause every time I'm with you, I feel true love, true love. You came to me when I was lonely and no one cared. You made me see that I was only just running scared. I saw your face and something told me you were the one. You smiled at me and now I see my life's begun. Once I was filled with desperation, a solitary man. You gave me hope and inspiration, like only true love can. Now I believe in what you're saying. I'm 10 feet tall. This love don't need no explaining. We've got it all. Lady, you bring me up when I'm down. Up when I'm down. Maybe you're gonna change my life Gaan we kijken, dames en heren, naar de nummer 13 uit de catalogus. Nummer 13 wordt opgesteld. Next Stallion, nummer 13, de eerste hengst. De nummer 13, nummer 13. William van Steendans, ook geboren in 2015. Zoon van Schalke 397. Uit een stermerrie van Jisse 433. René Maier
In Hegervelde staat te boeken als Fokker. Familie Sipma uit Rottum als eigenaren. And they'll be wasting time, just waiting for new. And while they're chasing dogs, we'll be dancing in the dust, 'cause we're coming through. Whenever you need me, I'm behind. And I promise to take you out to the highs. When you feel you've had enough and you wasted all your love, I'll be here for you, here for you. When the dog has left his bone and you run away from home, I'll be here for you, here for you. Well, I'm here for you. I'm here for you. You. I'm here for you. Yeah, I'm here for you. You. And while they're on the ground, we'll be looking down, 'cause we found the truth. And the fire in our hearts will be blowing up the stars. Now we're coming through, yeah. Whenever you're feeling down inside, well, I promise to take you out to the highs. No, yeah, I'm here for you. No, and when you feel you've had enough and you wasted all your love, I'll be here for you. Well, I'm here for you. I'm here for you. You. I'm here for you. Yeah, I'm here for you. You. In deze tweede bezichtiging gaan we kijken naar catalogus nummer 14. Nummer 14 in de kooi. De nummer 14, de nummer 14, de nummer 14, Wiebren van de Palen. Zon van Beert 411. Aan een stermerrie van Tjabring 429. Gefokt en in bezit van mevrouw P.M. Annema Hoekstra in Hoornsterzwaag. En ook Wiebren is van de jaargang 2015. I wanna feel the heat with somebody.
In de tweede bezichtiging zien we binnenkomen hengst nummer 18. Nummer 18. Nummer 18. Nummer 18, de nummer 18. Wilco von Schladitzer Zee. Hengst geboren in 2015. Vader is Hartse 425. Moeder een stermerrie van Wiert 409. Fokker-eigenaar Sebastian Schiller in Skorditz. You won't always see it that way. When you're deep in a hole with nowhere to go and you can't see it change. 'Cause it's just out of sight. It's a beautiful life. Yeah, well, you're scared, got the fear every day. Sounds like everybody else I know. Takes a hole in the ground or the sky falling down before we can let it show. If you're just like me, you're trying to believe that it's all gonna work out fine. We can live with the doubt you're trying to do without. Maybe we don't have to fight. It's a beautiful life. Well, you won't always see it that way. When you're deep in a hole with nowhere to go and you can't see it change. 'Cause it's just out of sight. It's a beautiful life. Yeah. I tried so hard to keep hanging on. Well, maybe you should just let it go. Let the hole in your heart break the fall. Come on, now, got to sing with me. It's a beautiful life. Well, you will always see it that way. When you're deep in a hole with nowhere to go and you can't see it change. 'Cause it's just out of sight. It's a beautiful life. Yeah, it's a beautiful life. Na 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 na. Samen vanavond met jou tot in de morgen. Jij kwam voorbij, ja, jij bent voor mij de leukste, de mooiste. Door jou ben ik verloren. Jij kwam voorbij, ja, jij bent van mij vannacht. Zaterdag, begin van de avond. Iedereen in de club die kijkt naar jou. Hoe je danst en hoe je me aankijkt. Ik nam de moed en zei tegen jou. Samen vanavond met jou tot in de morgen. Jij kwam voorbij, ja, jij bent voor mij de leukste, de mooiste. Door jou ben ik verloren. Jij kwam voorbij, ja, jij bent van mij vannacht. Zaterdag, laat op de avond, lopen we samen naar jouw huis. Daar raken jouw lippen de mijne. Eén ding is zeker, ik slaap vanavond niet thuis. Samen vanavond met jou tot in de We gaan verder met hengst nummer 26. Nummer 26. Next stallion, nummer 26. De nummer 26. De nummer 26. Wessel van de Demro Stables. Ook geboren in 2015. Zoon van Challe 454. Uit de merrie, sterpreferente merrie van Turnus 332.
gefokt en in bezit van de Demro Stables in Mierlo. Does she walk? Does she talk? Does she come complete? My homeroom angel always pulled me from my seat. She was pure like snowflakes, no one could ever stain. The memory of my angel could never cause me pain. Years go by, I'm looking through a girly magazine, and there's my homeroom angel on the pages in between. My blood runs cold, my memory has just been sold. My angel is the centerfold. Angel is the centerfold. My blood runs cold, my memory has just been sold. Angel is the centerfold. Slip me notes under the desk while I was thinking about her dress. I was shy, turned away before she caught my eye. I was shaking in my shoes whenever she flashed those baby blues. Something had a hold on me when Angel passed close by. Those soft, fuzzy sweaters, too magical to touch. To see her in that negligee is really just too much. My blood runs cold, yeah, my memory has just been sold. My angel is the centerfold. Angel is the centerfold. My blood runs cold, my memory has just been sold. Oh yeah, angel is the centerfold. It's okay, I understand. This ain't no never, never land. Hope that when this issue's gone, I'll see you when your clothes are on. Take your car, yes we will. We'll take your car and drive it. We'll take it to a motel room and take them all private. A part of me has just been ripped. The pages from my mind are stripped. Oh no, I can't deny it. Oh yeah, I guess I gotta buy it. My blood runs cold. My memory has just been sold. My angel is the centerfold. Angel is the centerfold. My blood runs cold. My memory has just been sold. My angel is the centerfold. Gaan we door, dames en heren. En in de kooi opgesteld hengst nummer 27. Nummer 27 in de tweede bezichtiging. De nummer 27. De nummer 27. De nummer 27. Team van de Bobbeslag. Zoon van Tjanne 454. Moeder is een stermerrie van Norbert 444. Fokker-eigenaar GM Rogema in Bakkeveen. En ook dit is een 4-jarige hengst.
Wel, dames en heren, u ziet binnenkomen hengst nummer 28. Gepresenteerd wordt nummer 28 in de tweede bezichtiging. Second inspection of the number 28. Zweite Besichtigung der Nummer 28, le nummer 28. Zeger T. van de Populanen, zoon van Tjalle 454. Uit een ster sportmerrie van Gjalt 426. De Fokkers R.N.J. Tjetsma in Drogeham. En de eigenarenfamilie Age Okkema in Siegerswoude. Hengst geboren in 2015.
In deze eerste groep, tweede bezichtiging hengsten, gaan we kijken naar nummer 30, nummer 30, nummer 30, nummer 30, de nummer 30, Wout van de Ketting. Hengst geboren in 2015, is een zoon van Tjalle 454, uit een sterpreferente merrie van Dartsen 420, de fokker L. Spanenburg in Bokstel en in eigendom van Vriesenstal Manel in Sint-Johannesga. De laatste uit de eerste groep hengsten, nummer 32. Nummer 32 is binnen. Nummer 32, nummer 32, de nummer 32. Kijken naar Waldemar van het Kepenjum, 4 jaar, zoon van Wieberen 464, uit een stermerrie van Maurits 437. Fokker, eigenaar N.J. Ozinga in Boyle.
Prachtig begin, dames en heren, van de hengstenkeuring van het KFPS. Eerste groep hengsten hebt u gezien. 1 hengst in de leeftijd van 6 jaar, andere hengsten 4 jaar oud. Ze komen gezamenlijk binnen. Zo dadelijk zullen we vernemen welke hengsten uit deze eerste groep uitgenodigd worden voor de derde bezichtiging morgen. Voorzitter van de jury Harry Draaier zal het mede namens zijn collega's Frank Jespers en Jaap Boersma straks weer allemaal kenbaar maken. Daar komen ze weer aan. Hengsten wordt opgesteld. De uitslag, dames en heren, verwoord door de voorzitter, de heer Harry Draaier. Ja, dankjewel Bert. Goedemorgen dames en heren, ook van onze kant hartelijk welkom op onze keuring en op de tweede bezichtiging. We hebben de eerste groep gehad en daar gaan we nu de uitslag van geven. Te beginnen bij nummer 3. Deze wordt aangewezen voor de derde bezichtiging. Nummer 11 wordt door naar de derde bezichtiging. En nummer 13 zien we morgen ook weer terug. Dus nummer 14. Correct gebouwd paard, voldoende lang gelijnd, ook met ruim voldoende rasuitstraling. Paard wat goed kan galopperen, met een goede balans en ook goed ruggebruik erin. In draf zou hij het achterbeen wat flitsender onder de massa moeten zetten. En ook wat de moeder betreft, compenseert daar te weinig voor in. Hij gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Hier bij de uitslag van nummer 18. Een imponerende hengst die we iets meer opwaarts gebouwd gaan willen zien. Ook ruim voldoende lang gelijnd. Een paard die in de kooi een nette galop laat zien. Ruim voldoende gesprongen. In zijn manier van draven zien we graag meer balans en ook meer oprichting.
En meer schoudervrijheid gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 26 wordt aangewezen voor de derde bezichtiging. Welke is dit? De uitslag van nummer 27. Paard met veel rasuitdrukking. Zou ook iets opwaarts gebouwd willen zien. Omdat de bemerking op de verbindingen op de bovenlijn is iets hol. Toont wel veel ras. En in zijn manier van het draven zien we toch graag dat hij meer ruggebruik toont en meer in balans. Hij heeft wel goede activiteit in het achterbeen, maar gaat niet mee naar de volgende ronde. Nummer 28 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Nummer 30 krijgt de uitnodiging voor de derde bezichtiging. En nummer 32 krijgt ook een uitnodiging voor de derde bezichtiging. En daarmee is de uitslag bekend. Proficiat aan de fokkers-eigenaren van de hengsten die door mogen naar de derde bezichtiging. Nog even herhalen uit de eerste groep zijn dat de nummers 3, 11, 13, 26, 28, 30 en 32. Third inspection, invited are the numbers 3, 11, 13, 26, 28, number 30 en nummer 32. Eingeladen zur dritter Besichtigung die Nummer 3, 11, 13, 26, 28, 30 und 32. Invité pour la troisième inspection, le numéro 3, 11, 13, 26, 28, 30 et 32. Dat was hem, de eerste groep. We gaan door met groep 2. Groep 2, dames en heren, van de tweede bezichtiging hengsten. Vang aan met catalogus nummer 37. De nummer 37, 37, de nummer 37, Zorro B. Hengst van 2015. Is een zoon van Bartele 472. Uit een stermerrie van Mijnse 439. Een eigendom van mevrouw E. Duin in Hemrik en S. Veenstra in Ureterp. De fokker W. Boonstra in Ureterp. Zorro B, nummer 37.
girl, please pick up the phone. I've been trying to reach you all day. You know, I've got a lot of things to say to you. I want you to listen to me. Please listen to me. I need you. What good is tomorrow? If nothing's right today, I can't stop holding on to you, oh baby. All I've got a memory brings back yesterday, when all that I believed in was true. When all that I do believe in was true. Where is the love we used to know? Where is the love? Where is the love? How did we lose it? Where did it go? Where did it go now, baby? We had a love to last all time. Nobody's love is stronger than mine. It's getting stronger, baby. Where is the love we used to know? I need to know. I need to know. Where did it go? How did we lose it? Where is the love we used to know? Tell me, tell me, tell me. How did we lose it? Where did it go? I get up, and nothing gets me down. You got it tough. I've seen the toughest around, and I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches and get to what's real. Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Might as well jump, jump. Might as well jump. Go ahead and jump, jump. Go ahead and jump. Oh, hey you, who said that? Baby, how you been? You say you don't know, you won't know until you begin. Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. Deze tweede groep, tweede bezichtiging hengsten, wordt opgesteld. Catalogus nummer 38. Nummer 38 in de kooi. Next stallion, nummer 38. De eerste hengst, de nummer 38. Le talon suivant, de nummer 38. Zwartje T. van Sessing. Hengst is 4 jaar. Is ook een zoon van Bartele 472. Moeder een sterpreferente merrie van Brent 413. De fokker T. Nota in Sint-Nicolaasga. En de eigenaren RNG Lemstra in Kootstertille. Catalogus nummer 38.
She wanna take me to the after show party, but she can't get no admission, and nobody seems to know her at all. So I say, are you really a musician? I can see you got a heart of gold, but you ain't got no rhythm in your bones. I ain't got no defense. Look at you, the sweetest liar I know, I know, I know. But you ain't never played the bass. You ain't never played the bass. Still the music don't feel like it did when I felt it with you. But you ain't never played the bass. No, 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 no. She takes my hand and leads me to the bar, buying drinks while she's counting on her loose change. She's tripping honest without knowing that I already slipped my number in her wallet. I can see you got a heart of gold. Pretty sure the best is yet to know. And I ain't got no defense. Looking, you're the sweetest liar I know, I know, I know. But you ain't never played the bass. You ain't never played the bass. Still the music don't feel like it did when I felt it with you. But you ain't never played the bass. You ain't never played the bass. Still the music don't feel like it did when I felt it with you. Somebody call a doctor, call him up quick. Been getting to my heart, then you know me love sick. Somebody call a doctor, call him up quick. Been getting to my heart, then you know me love sick. But you ain't never played the bass. You ain't never played the bass. Still the music don't feel like it did when I felt it with you. But you ain't never played the bass. You ain't never played the bass. Still the music don't feel like it did when I felt it with you. Somebody call a doctor, call him up quick. Been getting to my heart, then you know me love sick. Somebody call a doctor, call him up quick. Been getting to my heart, then you know me love sick. Volgende hengst in de catalogus te vinden onder nummer 45. Catalogus nummer 45 opgesteld. En dat is Watse van Jormelene, zoon van Epke 474 uit de sterpreferente Merrie van Feitse 293, fokker en eigenaar R. van de Hoek in Kubaert. Hengst geboren in 2015, nummer 45.
En dan nu, dames en heren, de presentatie van catalogus nummer 48. Nummer 48. Next stallion, nummer 48. De eerste hengst, de nummer 48. De nummer 48. Windsor Bay. 4 jaar oud. Zoon van Hessel 480. En een stermerrie van Onne 376. De fokker A. Brandsma in Witmarsum. En de eigenaren Jeffrey en Marianne Mars in Rapid City. Nummer 48, Windsor Bay. Loopt allemaal lekker op schema van morgen, dames en heren. Openingsdag van de Hengstenkeuring 2019 van de Koninklijke Vereniging Het Fries Paardenstamboek. Maar we kijken naar de tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Binnen is nummer 49, nummer 49, Wiebren van de Terpen. Ook een hengst die 4 jaar is. Vader Hessel 480. Gefokt door een stermerrie van Rindert 406. Fokker en eigenaar R.J. Rienstra in Wommels. Nummer 49,
Wieberen van de Terpen. You shoot me down in flames, you put me down alive. I'm giving you my heart, go and take it. Please be careful not to break it. Just remember it's the only one I've got, it's the only one I've got. Don't break my heart. Don't break my heart. Don't break my heart. You make me laugh a lot and buy me silly things. I'd rather be with you than anyone else. But if you make me mad, you wish that you would not. You wish that you would not. Don't break my heart. Don't break my heart. Don't break my heart. Don't break my heart. Where are the roses and whispered sighs? Where are the compliments and dreaming nights? It doesn't matter, you see. I know you love real basic love, never die. Oh, don't break my heart. Don't break my heart. Don't break my heart. Where are the roses and whispered sighs? Where are the compliments and dreaming nights? It doesn't matter, you see. I know you love me, real basic love, never die. Don't break my heart. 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 Binnenkomt catalogus nummer 51. Nummer 51 is binnen. Next stallion nummer 51. Nummer 51, Xander TT. Via Gezon van Hessel 480. En een stermerrie van Beert 411. Fokker eigenaar GH Timmer in Tiel. Is making love to you. Somebody bring me some water. Can't you see I'm burning alive? Can't you see my baby's got another lover? I don't know how I'm gonna survive. Somebody bring me some water. Can't you see it's out of control? Baby's got my heart and my baby's got my mind.
Inmiddels in de kooi, catalogus nummer 52. Nummer 52, 52, 52, 52, Wiebold Z. 4 jaar oud, zoon van Hette, 481. Gefokt uit een sterpreferente merrie van Beert, 411. Fokproduct van een familie van de Zijp in Ter Kapelle. En de eigenaren El Medema en de familie van de Zijp. Nummer 52 dus, Wiebold Z. Jamaica funk, that's what it is. Let it get into you. Come on, groove. You know I'll be fucking for Jamaica. You feel it. Let it get into you. Jamaica funk, that's what it is. Fucking for Jamaica, if you feel Alweer mooie beelden op het scherm, dames en heren. En nu live in de kooi, catalogus nummer 53. Nummer 53 opgesteld in de tweede bezichtiging. Nummer 53, 53, 53, Wouter van Schaefer. Ook geboren in 2015, eveneens een zoon van Hette 481 en een stermerrie van Lolke 371. Gefokt door mevrouw Schaefer in Zwolle en de eigenaren H. Boersma en W. van der Bij. Wouter van Schaefer, nummer 53.
oké. Mijn vrienden komen langs en ik ga mee. De bloemen buiten zetten samen naar ons stamcafé. We bouwen daar een feestje en iedereen doet mee. Oh, ik hou zo van het leven, van plezier en gein. Een slokje op zijn tijd en gezelligheid. Want het leven is zo kort, geniet van elk moment. Want iedere dag kan je laatste zijn, dus wees geen zaggerij. Word wakker met een lach, dan wordt het weer een wondermooie dag. Ja, ik heb ook wel eens zo'n dag, waarvan ik vind dat alles anders mag. Maar die donkere momenten, die vergeet ik liever snel. Dus spits maar gauw je oren en luister wat ik je vertel. Oh, ik hou zo van het leven, van plezier en gein. Een slokje op zijn tijd en gezelligheid. Want het leven is zo kort, geniet van elk moment. Want iedere dag kan je laatste zijn, dus wees geen zaggerij. Word wakker met een lach, dan wordt het weer een wondermooie dag. Wat een wonder, zo bijzonder, als geluk weer naar je lacht. Oh, ik hou zo van het leven, van plezier en gein. Een slokje op zijn tijd en gezelligheid. Want het leven is zo kort, geniet van elk moment. Want iedere dag kan je laatste zijn, dus wees geen zaggerij. Word wakker met een lach, dan wordt het weer een wondermooie dag. Volgende hengst in de catalogus, omschreven onder nummer 57. 57, 57, 57. Willem van het Hakkeveld, 4-jarige zoon van Hette, 481. Moeder een stermerrie van Maurus, 441. Fokker de heer H. Bouwman in Wijk en Aalburg. Eigenaar J.J. van der Meulen in Broek-Noord. Willem van het Hakkeveld, catalogus nummer 57. De deur gaat open, daar sta jij voor mij. Je bent geen vreemde, maar nooit was je dichtbij. Ik lees iets in je ogen dat ik niet verwacht. En ik zie je lachen, zoals je nooit naar mij lacht. En ik ben vergeten hoe ik je eigenlijk ken. Ik wil alleen maar weten dat je nu voor me voelt en dat je bij me bent. En in 1 seconde ben je
zo dichtbij. Je bent zo dichtbij. Ik zie de tranen in je ogen en wel 1000 regenbogen. Je hart voelt als het mijne, al je liefde en al je pijn. Zo dichtbij. Je bent zo dichtbij. Ik fluister in je oor dat ik voor altijd bij je hoor. En wat komt, dat redden we wel samen. Want samen zijn we zo dichtbij. Zo dichtbij. Zo dichtbij. Zo dichtbij. Ik zie tranen in je ogen, van wel 1000 regenbogen. Je hart voelt als het mijne, al de liefde en al de pijn. Je bent zo dichtbij. Zo dichtbij. En ik schreeuw het in je oor, dat ik voor altijd bij je hoor. En wat komt, dat redden we wel samen. Samen zijn we zo dichtbij. Zo dichtbij. De deur gaat open, daar sta jij voor mij. Laatst alweer in de tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Betekent ook de laatste vierjarige hengst. Catalogus is nummer 60. Nummer 60 is binnen. Nummer 60. Nummer 60. Le nummer 60. Victor Afunbo. Is een zoon van Heike 482. Moeder model, sport en prestatie. Van Odde 376. Helle Funbo in Julesminde staat te boek als fokker. Germaarse Bauma uit Aldeborn, de eigenaar. Nummer 60. Hierna komt de hele collectie weer binnen.
Mooi, dames en heren, dat de hengsten in de kooi alle rust krijgen die ze verdienen. Het gaat allemaal perfect en wij gaan zo dadelijk de uitslag weer vernemen van deze tweede groep, tweede bezichtiging hengsten. Hartslag van menige bezoeker zal weer harder gaan slaan zo dadelijk. Blijft altijd spannend. Welke hengsten gaan nog weer een selectie verder? Ze komen binnen met een mooi muziekje erachter van de firma Koopmans. Is het genieten van het prachtige Friese paard. Vanavond Frisian Proms, een zeer aantrekkelijk programma. Morgen, dames en heren, weer een dag van vele clinics op verschillende locaties hier in het WTC Expo. Altijd zeer interessant om die clinics te volgen. Morgen ook aangespannen sport met de Horses to Fly KFPS sportcompetitie. Natuurlijk de Frisian Talent Cup kent zijn finale. Daar beginnen we morgen om 9 uur mee. En morgen dan ook de derde bezichtiging van de hengsten, voorafgaande aan de tweede opvoering van de Frisian Proms. Leden van de jury zijn eruit. Harry Draaier gaat het zo dadelijk weer verwoorden. De uitslag van de tweede groep. Ja, dames en heren. Hierbij dan de uitslag van onze tweede groep. We beginnen met nummer 37. Deze krijgt een uitnodiging voor de bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 38. Een hengst met veel statuur, correcte bouw, een stap. Een draf die voldoende ruimte toont. De bewegingen. Ja, de bewegingen afloop zou correcter kunnen zijn, maar in zijn manier van draven zien we graag dat hij meer tot dragen komt. En ook in de fokwaarde kan deze hengst sterker zijn, krijgt geen uitnodiging. De uitslag van nummer 45, waar hij ook correct van model is, iets neerwaarts gebouwd, verder een goede bovenlijn, met ruim voldoende rasuitdrukking, sprekend in het hoofd, een correcte manier van stappen. In draven zien we graag meer oprichting, meer balans en ook in de galop zou die ook wat meer opgericht kunnen, meer sprong kunnen maken en ook meer schoudervrijheid gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Want de Leeuwarden zijn we al. Dan de uitslag van nummer 48. Een zeer aansprekende hengst, zeer imponerend in de voorhand. Toont ook veel rasuitdrukking. Hij draaft gemakkelijk met voldoende spronggebruik. Maar zou daarbij
Hij is wat lang in zijn achterbeen en dat zou wat meer direct onder het lichaam geplaatst moeten worden, zodat hij meer tot balans kan tonen en ook meer schoudervrijheid. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 49. Ook een correcte gebouwde hengst. Met een imponerende voorhand, met een mooie halsvorm. Hengst met veel uitstraling. De galop is voldoende gesprongen, zou ermee iets meer ruggebruik kunnen laten zien. Het achterbeen komt wat van ver, waardoor hij meer tot de zou moeten komen. Gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 51. Deze krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Uitslag van nummer 52 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 53 krijgt een uitnodiging voor de derde bezichtiging. Dan de uitslag van nummer 57. Een hengst met een goed model. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Heeft ook een rassige uitstraling. Hengst was in de kooi erg fris, wat de beweging niet helemaal te goede kwam. De galop zou die wat meer gesloten kunnen zijn, wat meer over de rug. De draf pakt hij in het laatst toch nog op, maar dan zien we graag meer geslotenheid en meer direct het achterbeen onder de massa, meer schoudervrijheid. Ook hebben we bemerkingen op de bewegingsafloop, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. De uitslag van nummer 60. Een hengst die fraai in het model staat, veel rasuitdrukking, met een voldoende galop. Het achterbeen zou wat directer onder de massa gezet kunnen worden. En ook zien we graag meer schoudervrijheid. De stap zou meer ruimte kunnen tonen, gaat niet mee naar de derde bezichtiging. Tot zover de uitslag van de tweede groep hengsten. Uitgenodigd voor de derde bezichtiging morgen. Catalogus nummer 37, nummer 51, nummer 52 en nummer 53. U ziet het in beeld gebracht. Invited for the third inspection tomorrow, the number 37, 51, 52 and 53. Bezichtigung Nummer 3 für die Nummer 37, 51, 52 und 23. Troisième inspection pour le numéro 37, 51, 52 et 53. Korte pauze, dames en heren.